Wat de leukste zijn les die? Ja, ik moet zeggen, ik vind Rapsy. Want die laatste niet hebben gedaan, die vind ik echt fantastisch. Maar omdat ze een band hebben, bedoel je? Nee, omdat ze een band hebben, ja precies. Met een ontzettende goede bassist. Echt vingervlug. Hebben we ook natuurlijk een leuke prijs gewonnen. Hè, tijdens het Nacht van het Limburgse Lied. De Jo Eresprijs. Ja, de Jo Eresprijs. En ook echt wel terecht, ze zijn al jaren bezig. Dat is echt goed. Ja, de avond inmiddels gevallen. Conferentie aan de ene kant, maar live muziek aan de andere kant. Super belangrijk. Hier bij de buren speelt een Rapsy, de Stichtse band. Hier staat die speelt een grafmachine zo lopen en over Zeus. Hier is eigen wie een knie meer en een buis. Zien de laatste actie van vandaag net dat verzit ze niet. Heeft hem gaat niks gevraagd, werd weer mee voor de zee. Zo vroeg heel letsom een vriendin, hoeveel weken moesten nog? Voordat die boetjes overal vloog hier al door de bosch. Wie wil ze dan de vragen? Ik heb graag een chille vriend. En in de dag zie ik meer als van de laag zie ik al iets zien. Een duistere put, dat zal niet te denken. Misschien had ik niet zoveel op